Goeie en welkom bij Noorderwind Live. Bij je hoort weer een 1-op-1 peteer. Zien me gewoon een prachtig mooie zwarte tafel. Jan de Vries. Hij schreeuwt al heel lang, vind ik, hele mooie versjes. We kennen hem onder oren van de band The Feedwarmers. En hij is lang belet eindelijk met een album uitgekomen met er heel lange werken had. Net mijn eigen noemers, maar wel bewerken door hemzelf. En dan ga ik het door Keel. Op zijn beeldskreun als K-E-E-L. Maar we hebben natuurlijk ook John Keel. Jan, welkom. Leuk dat je er bent. Ja, hartstikke leuk. Hoe is het met jij? Ja, hartstikke goed. Ja? Naar omstandigheden, we modderen allemaal wat deur, maar nee, we gaan via prima. Ja. Als het les van de corona en alles wordt vooral net trok hier. Nou ja, ik had in het begin van het jaar ben ik met mijn eigen zaken begonnen, haak op een planning. En als opstart hadden we een hele tour met Jurbe Douwstra, hadden die te plak zouden we een hele tournee met doen door Friesland. En ja, dat viel allemaal fort in één keer en toen had ik in één keer niks meer. En, maar dat ging hartstikke goed. Dus ik heb geen klagen wat dat aan gaat. Het hele jaar het hem al aardig vult. Alleen, ja, het muzikaal natuurlijk waardeloos. Dat is jammer. Als het bot mist? Ja, toch wel. Aan de ene kant wel. Alleen aan de andere kant had ik nou ook heel veel ruimte om mij te concentreren op het uitbrengen van het album. En dus wat dat dan gaat, kwam het ook wel weer gelegen, wat dat dan gaat. Ja. Best ondertussen, best ook een competitie voor die zelf ondergang, hè? Zo'n reclamebedrijf hast? Ja, ik ben met een eigen reclamestudiootje begonnen. Dus dat we, nou, dat heb ik opstarten dit jaar, dus daar ging ook een hoop tijd in zitten. En, Uit nood geboren of wie dat iets was al lang woest? Ja, dan kijk, toen ik werkte in Drachtnat bij Herian Reclame en dat bedrijf is failliet gegaan toen in 2015 en toen had ik niks meer en toen wat twijfelen wat ik nog alles zou en dan wou ik met de muziek deur, maar ja, daar kwam ik ook al met mijn muziek, daar is geen droogbrood in te verdienen. Nou, Lieds publiek denk ik. Een Lieds publiek, ja, dan moet je een ander soort muziek doen en een bruiloft en partijen en dat soort dingen, ja, daar heb ik geen zin in. Dus ik denk, ik moet er toch wat bij doen. En om dan weer voor een bureau aan de slag, 5 dagen in de week, daar heb ik ook niet zo'n zin in. Dus ik denk, nou, ik ga het gewoon voor mezelf proberen. Ik ben absoluut geen ondernemer, maar ik denk, doe het gewoon. Nou, intussen wel worden dus. Ja, nou ja, ik ga het nou doen, het hartstikke goed. Nou dus, ja, serieus maar wel. Ja. Ja, even niet een opmerking voor die kreeg. Van ja, daar kan ik net genoeg mee verzinnen om eigenlijk mijn besteender van te maken. Toch had hij dat circuit van singer-songwriters, ook het zo nemen mij. Hij wel jongens uit Canada en Amerika bijvoorbeeld. Die ben dan echt een year on the road, Europa, door ze Azië, Amerika. Dat leven, ik bedoel, had dat nooit ambieerd om dat leven vol te leiden? Want daar is wel wat een circuit voor. Hè? Ja, maar vroeger wel, leek me dat hartstikke leuk. Maar ja, daar had ik de capaciteit ook niet voor en ja, ook niet echt de moed om dat te doen. En nou heb ik daar helemaal geen zin meer in om de hele wereld over te vliegen. Dat ze denken, ja, zo zie ik mezelf ook niet, in die kwaliteiten niet. Ik maak misschien leuke versies en weet ik wat, maar... Vind ik wel. Best een ja, beetje dat is skiën of niet? Nou, dat weet ik niet. Maar ik zie niet dat ik mij de hele wereld overvliegen en... nee. Dat die avonturier zit net in die. Ik bedoel, ik net qua karakter dus. Nee, dat denk ik niet. Nee. Ik ben er onzeker voor. En die thuis of net? Nou, dat wel, maar ik vind ook, ik vind live spelen, ik vind het aan de ene kant wel leuk, maar ik vind het nog altijd, vind ik dat heel spannend. Ik ben vrij onzeker iemand en dat zou mij heel veel stress opleveren om dat te doen. Dus de manier waarop het noodorst vind je wel noffelijk dus. Vind ik wel goed, ja. Nou, dat mij. Lekker lieds dus eigenlijk. Ja, een beetje klein houden, ja. Ben dat voor jou de mooiste optredens van 20, 30 man? Net al te bot? Of maakt het dat weer net zo vol? Nee, dat maakt me dan eigenlijk weer niet zoveel uit. Nee. Hoeveel mensen als er dan zit. Als ik bezig ben, dan gaat het ook wel. Het is bij mij meer de aanloop. Als ik ergens naartoe moet, en dan moet ik er alleen heen in mijn auto. En dan waar moet ik wezen en wat voor mensen tref ik eraan. En hoe ze kennis maken en hoe de situatie. En daar zit ik meer met dan als ik een keer op het podium sta en bezig ben. Dan gaat dat wel. Maar, dus dan vind ik het wel weer prima. Maar dit klinkt een beetje een soort sociaal ongemak. Ja, dat is sociaal ongemak. Ja, dat is het. Ja. Is dat in biskieren niet? Of? Ja, weet ik niet. Dat zit in mij. Ja, ik ben niet zo'n driest persoon van nature. Dus het heeft bij mij ook heel lang geduurd voordat ik eindelijk eens met mijn eigen versies de boer op durfde. En toen, in 2009 ben ik wat daar mee begonnen.
Dus, Is dat hoe gek en hoe misschien ook wat via zocht, maar toch ik wel weer een link met de man, best in ieder geval een heel album op baseerd haast, J.J. Cale. Want in zijn uitstraling heb ik documentaires wel van hem, jongen. Het had wel iets herkenbaars, die verhaal ook naar hem show. Want hij had op een bepaald moment, hij had zich een tijd verrommeld nu het openbare leven haast. ja, het was ook wel een mysterie die man eigenlijk was. Hij had voor mij in een hele container ergens in een woestijn, had er hier een wennen, zo van, ik wil voor mij de hele wereld niks meer te meid zien. Dat is heel extreem was toedost. Ja. Maar dat gevoel. Nou, dat zit er wel een beetje in. Herkent dat bij hem? Ja, hij had ook, op een gegeven moment werd hij ook een beetje ontdekt en dan moest er een album komen. Dus dan had hij dat al opgenomen en toen waren het klaar. En toen dacht hij van, nou, klaar, ik kan weer laidback en mijn huisje weer erom trekken. En toen kwam het management van, nee, we moeten op tournee. We moeten de hele, nou ja, dat vond hij eigenlijk niet nodig. Nee. Al die drukte daaromheen. Maar herkenbaar verhaal dus. Herkenbaar verhaal op zich, ja. Ja, wat dat dan gaat wel. Er zit er wel een link in. En we hebben zien Veskes. Nou, het is eigenlijk een beetje begonnen doordat mijn buurman die kwam bij me, die organiseerde een tribute, maar die vond dat er veel te weinig aandacht was voor zijn overlijden. En die kwam mij vragen of ik een aantal nummers dan op die avond spelen wou van hem. En toen dacht ik, dat vind ik hartstikke leuk, want ik heb vroeger heel veel met zien LP's, met mondharmonica, met oefenen en dat soort dingen. En ik vond het altijd heerlijke, relaxte muziek, wel apart. Het had iets, een bepaalde sfeer. En dus ik denk, dat vind ik prachtig. Dus dat ga ik doen. En toen zat ik wel, ik denk, ik kan die festival zo een op een naspelen, maar dat is mijn ding dan weer niet zo. Nee. Dus ik denk, dan ga ik daar mijn eigen versies van maken en dan ga ik ze sowieso in beeld overzetten. Dus toen ben ik daarin doken. En toen heb ik 8 nummers overzetten in beeld. Maar dat is wel even zoeken om nummers die het dan ook geschikt binnen daarvoor. Want dan zoek je een nummer uit en de mooi qua tempo en dingen. En dan ga je die teksten, dan denk je, hier kan ik ook niet zoveel met om dit in beeld over te zetten. Dan blijft er niks van over. Of het thema, dat klopt niet. Of, nou ja, dat is wel een heel zoek waren om goede nummers te vinden die geschikt waren. Carry On is er in van, die waar ik draai. Dat maken van de kap ervoor, of ervoor, hoe maak ik dat zeggen? De kap ervoor. Voor, hè? Ja, ervoor, ja. Als het leven niet meer wil, knaagt de rusteloze ziel. Prachtig, dan. Ja. Is dat zo'n zin waar je heel lang op zit te stinnen, hast of juist niet? Nou, je ziet, ik probeer wel te zoeken om zo dicht mogelijk bij het originele verhaal te blijven. En dat hoeft niet altijd een letterlijke vertaling te wezen, want dan slaat het soms nergens op als dat een op een overzest. Maar dan probeer je wel in die sfeer iets te zoeken wat een beetje gelijkwaardig is dan het origineel. Ik vond de titel van het nummer, in ieder geval de Beeldse titel, de kappen voor. Ik wil mooi slaan op het hele project. Want je had een zekere mate van koppengiet nodig gewoon om dit kleer te krijgen uiteindelijk. Ja, dat was wel een deurzettingsvermogen van Noren, ja. Ja, dat waren een toestand met de approvals te krijgen, de rechten, dat had ik niet gedacht. Want ik had 14 nummers uiteindelijk uitgezocht en die heb ik overzet en de gast nam het aan de gang. En toen kreeg ik bericht, dan moest wel goedkeuring hebben van de platenmaatschappij om dat nummer überhaupt uitbrengen te maken. Dus bij de Buma Stemra moest het opgeven en zo en er worden de rechten geregeld, maar de toestemming moest zelf aanvragen bij of de muzikant of de platenmaatschappij. Maar je me helpen, want ik ga mij vertellen, maar ik ben geen muzikant. Dat als het letterlijk cover stond, hoeft het weer net. En als er iets in verhoren stond, de tekst en de muziek, dan mag er wel wat toestemming voor vregen. Maar is dat een verkeerde aanname voor mij of niet? Nou, dat zou ik niet weten. Nee. Maar dat is, volgens mij is sowieso... En zie ik het natuurlijk wel veranderd. Ik heb de tekst in beeld gemaakt. Ja. En ook muzikaal heb ik er mijn eigen draai aan gegeven. Want ik wou niet precies zo spelen als J.J. Cale. Want mijn mening is, dan kun je beter J.J. Cale draaien. Ja. En daar kun je toch niet even naar. Dus ik heb er een eigen JDV-versie van gemaakt. en ook de tekst in het beeld. Dus wat dan gaat, is dat natuurlijk wel veranderd. En dan moet je wel een goedkeuring hebben om dat doen te kunnen. En het bleek dus dat die nummers, dat over 7 of Alex naar meer, maar uiteindelijk 7 maatschappijen waar ik mee te maken had, weet ik dat bij regelen moest. Dus, We gaan draaien. De kap ervoor. Van Cale, het album van Jan de Vries, mijn noemers van J.J. Cale. Had het leven niet meer wil, knaagt de rusteloze ziel de kopper vol. Hou de kopper vol.
Is het de nacht die je verdooft, trek je je haren uit je hoofd. De kopper vol, hou de kopper vol. Kul niet, mooi zie, kijk nou om die heen. Elke een die ziet het, accepteer gewoon een vriend. Zie je, ik rijd die wel op de knieën, de kopper vol. Hou de kopper vol. Die hoop vol achterdocht, nou heeft alles al bezocht, de kopper vol. Hou de kopper vol. De top onnutteloze zaken, dat kist al maar beter laten, de kopper vol. Hou de kopper vol. Het maakt niet veel hoe stoude komt ook eerst. Kan alleen maar werken als het ook meest was het beweerst. Laat de losse eendjes varen, alleen wat goed is moest bewaren, de kopper vol. Hou de kopper vol. Maar ook is de Oost-Indisch doof, kopper vol. Hou de kopper vol. De kopter vol. Hou de kopper vol. De kopper vol. Hou de kopper vol. J.J. Cale vertolkt dus toch Jan de Vries. En die had de titel De Kop ervoor om mij, jong. Dat is een heel kop trouwens van het album Shades. En Jan de Vries joert de gast dus in 1 op 1. Zo neem ik deze al even van Noorderwier maar even. Ja, we komen natuurlijk altijd op die vraag waarom J.J. Cale. Hij is al een beetje proberen uit te lezen. Wat maakt die massa uniek? Nou ja, hij ik wil die documentaire ook halen hoe hij nam het op, die nummers en dan nodig die muzikanten en die speelden dat in. En dan moesten al die lui de studio uit en dan ging hij zelf daarmee aan het prutsen. En hij was enorm met naaie apparatuur. De eerste drumcomputers die kwamen, die gebruikte hij. En hij vond ook zijn eigen stem niet mooi, dus dan ging hij die stem dubben en en daar ging hij dingen mee doen. En iedereen weet wat hij precies eigenlijk uitspookte met die apparatuur, maar als die platen hoort, ja, die hebben een bepaalde sfeer, hebben die dingen. Dus, bij sommige nummers, daar heeft hij zelfs gewoon de clicktrack staat er nog bij op, die gebruikte als een onderdeel. En toch is dat mooi, weet je wel, het dat iets. En sommige dingen, ja, dat klopt ook niet helemaal, maar toch klopt het ook wel weer. Het is wel heel bijzonder, vind ik, hoe die dat deed. Ja. Het klinkt ook heel dubbel. Aan de ene kant het experiment, zie je, drumcomputers, stemdubben. Ja. Het klinkt ook een beetje als een verrakseling. Wegwezen, ik maak alleen of zaag. Nou ja, om zich zijn eigen tekortkomingen van hem, die hij zelf van hemzelf vond, misschien om die proberen weg te werken en te maskeren met... Maar ik heb die tourfilm van hem, jongen. En dan is ook toch een hele beskierde man. Die Ja, klopt. Deels vind ik wel, wordt net alles psychologiseren, maar toch moeilijk ingewikkeld. En maar nadenken, we doen waarom toch het keer. Ik word een ingewikkeld man. Dat denk ik ook. Hij was zijn muziek wel heel laid back en ze komt natuurlijk over, maar dat was in zijn hoofd denk ik niet. Het idee hek, dat hij wel van alles in omspookt. Zo. Ik ben geen muzikant, maar vooral zijn gitaarspel vind ik geniaal. Fenomenaal. Maar vind je dat ook als muzikant? Ja, vind ik heel mooi. Ja. Dat is niet standaard. Er zit een soort laag in.
hij liet dingen voort waarom komt of Ja. zo. Ik weet net wat Ja. het is, maar... Vooral het weglaten van dingen. Hij zal niet te veel en wat hij doet, dat klopt vaak. En dat vind ik bijzonder. Er zit een heel verschil in. Er is een bepaald soundje, maar het ritme is vaak... Dan neemt Ja, ze het laid klopt. back al een beetje. Ja, maar- dat, de Tulsa sound noemen ze het, hè, dat laid back. En dat het hij eigenlijk wat deed. Maar Maar is hij dat definiëren? Haast de enige idee waar dat komt? Als muzikant even, hè? Even technisch, jongen. Is dat de sound van de gitaar of is dat inderdaad het voortlitten? Ja, dat weet ik wel. Ik denk dat het een beetje achter de tel spelen is. Dat het, En ik zie stem natuurlijk, de intonatie. Ja, systeem. Misschien, dat wou ik zeggen, er zit wel een heel verschil, vind ik, tussen zijn platen en zijn live optredens. Ik vind, met name zijn platen vind ik heel erg mooi. Maar er zijn heel veel live dingen, als dat zie je, dan vind ik dat een stuk minder. En dat komt vooral omdat hij vaak heel veel muzikanten uitnodigen die er dan met hem met spelen. En dat iedereen moet zo leren en dat duurt tijden. En Wie het te frietelig van jou? nou, dat vond ik, ik vind het wel een heel verschil tussen zijn live performance, ik maar zeg, en wat hij op plaat uitbrengt. Dat sprak me wel meer aan. Ja. Je hebt J.J. Kell, maar ik had ik vragen om wat horen muziek mee te nemen. Het is een horrorvraag van elke muzikant om één nummer uit te kiezen. Maar ik doe het toch. Ik ben schaamteloos, wordt dat onbelangrijk. Want doe kan het om met T-Bone Burnett. Ja. Boet gewoon een fantastische muzikant, hè, trouwens. Waarom deze? Nou, het is eigenlijk meer een producer. T-Bone Burnett heeft heel veel goede producties, heeft hij deed. Maar hij heeft zelf ook een aantal hele mooie cd's uitgebracht, waaronder deze. En die hoorde ik op een avond bij Sjouke, die bassist van de Feedwarmers. En hadden natuurlijk meegegaan, dat we even biertjes en weet ik wat. En dan waren de muziek draait. En toen hij had thuis een cd en die vond ik echt fantastisch. En daar hoorde ik voor het eerst de dobro op. Dat had ik nog nooit gehoord, dat instrument. En ik vond het echt geweldig. Jerry Douglas speelt daarop met. Die was toen denk ik nog niet zo bekend. En vond ik geweldig. En daarna ben wij, dat was in 86 denk ik, ben we met z'n allen naar Amerika geweest. Een grote vakantie. En toen heb ik in New Orleans een dobro gekocht. En dat is naar aanleiding van deze cd geweest. Want toen voor het eerst die dobro. Ik denk dat Bob wist wat het wier. Nee, dat wist ik helemaal niet. Bist dan op onderzoek uit? Gien? Ja, toen ben ik op onderzoek gegaan van wat is dat voor instrument, jongen. Ik denk, fantastisch, wat klinkt dat? En dat haast hier eigenlijk helemaal niet. En in een muziekwinkel kost het helemaal niet kraaien, dat ding. Dat waren hier niet. En toen kwam ik naar Amerika. Ik denk, nou moet ik er hierbij wezen. En, ja, want je wil als de internet. Ik bedoel, 2 klikken en... ja, tegenwoordig wel, ja. En dan wordt het 2 weken en dan haast Ja. het thuis, hè. Maar toen we daar en toen ben ik eerst in Nashville. En dat liet betalen, ik denk. Dus dat was hem niet. En toen in New Orleans nog. En, ik was ook met meer, dus we wisten ook niet, we kunnen ook niet constant in de muziekwinkels omhangen vanzelf. Maar toen, toen hebben we wat beld. Gewoon uit de Golden Gatesweg muziekwinkels zoeken. Daar in Amerika? In Amerika, ja. Bellen als ze op Hi, een dobro staan. Dus Jan de hadden. Vries en Ja. I'm looking for a dobro. Dat is Ja. een mooi verhaal. Ja, klopt. En, toen bellen, en toen hadden we een winkel en ja, die had alleen staan. En daarheen, en dat waren ook een echte dobro. Van het merk Dobro ook. En bestaat inmiddels niet meer. En die heb ik metgenomen. Die waren betaalbaar. Dat was niet met een square neck, maar met een gewone gitaarhals. En toen oefenen. Hoe lang ga je oefenen of voordat je zelf vondst, dat is met bespelen koest? Nou, heel lang. Ik ben er eerst wat met begonnen. En dan heb ik meestal gebruikte ik hem met opnames en dan studeerde ik een klein stukje in. En dan nam ik dat op en dan kwamen die weer aan de muur. En toen ben ik later, toen ik wat met Gurbe spelen ging. En dan ging ik ook kwam Johanna bij natuurlijk. En ik kwam wat meer in die bluegrass kant. En ik denk, dat is wel mooi om daar wat dobro bij te doen. Ja. En met mijn eigen cd. En toen ben ik wel meer aan het oefenen gaan daarmee. Dus je kunt nou redelijk spelen, maar wist er echt goed in worden, dan moest dat echt een instrument maken. Dan moest er echt. Ja, want dan moest je zelf kleren, neem ik gewoon. Ja, ik heb alles heb ik mezelf geleerd. Je ziet ergens op het beeld net een leraar of lerares dobro, ben ik bang. Nou, ik heb een buurman die dat fantastisch speelt. Oh, serieus? Ja, René Tweehuizen. Van de Mudbirds. Ja. Die woont een paar huizen verderop als mij. Dus dat is wel heel bijzonder, 2 dobro-spelers in. Maar ik ben daarachter kan. Hier ga je hem al of net? Ja, al heel lang. Ja.
En hij had op een gegeven moment, hij speelde gitaar en mandoline en alle instrumenten. Op een gegeven moment had hij alles aan de kant gegooid. Dus de dobro op mijn instrument. Daar ga ik mee oprichten. Wat is het lood, heel sas specifiek, dat vind ik mooi. Ja, het is een heel apart warm geluid. Tenminste, er is 2 soorten. Hè. Er is de spider cone en dan is er nog een andere cone. Dat ben vaak die zie je op van zo'n metalen body. Die wordt vaak aan de blues wat die gebruikt. En die ben feller, scherper. En die spider cones die speelt ze als een lapsteel. En die ben donkerder in warmer in geluid. En die worden meer voor bluegrass en zo gebruikt. En met name die sprak me heel erg aan. Ja. Waarom naar T-Bone Burnett? Welk nummer even draaien? It's Not Too Late leek mij wel goed voor de situatie waar we nou in zitten. ja, all lies in ashes, but it's not too late. Dus, en vooral de tekst, maar natuurlijk de muziek spreekt die jongen. Ja, dat is, nou, ik had ook een ander nummer kiezen kunnen. Het is echt deze cd die het mij aanspreekt. En er staan heel veel mooie nummers op, maar ik heb deze nou kozen. The wind turns like a dagger. The rain falls like a hammer. The sky has grown dark, but it's not too late. The weather crashes down. What's lost cannot be found. The night is closing, but it's not too late. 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 The atmosphere is lethal, but I will fear no evil. The ocean rolls like thunder. The tempest pulls asunder. The dogs are howling, but it's not too late. As broken structures rust, false idols turn to dust. All lies in ashes, and it's not too late. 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 The atmosphere is lethal, but I will fear no evil. In the dark before the dawn, the echo of the siren song dies away like a ghost as the day breaks.
T-Bone Burnett draaien in deze 1 op 1 van Noorderwind met Jan de Vries. Joert als gast die Tjenoemi zit, zo'n lied tafeltje. En oorleiding is het album Kale. J.J. Kale in het Beelds. Hoe dat Beelds sprutsen. Is dat voortaan van die jeugd van die jonge jaren al bij die was die taal? Of had dat letter wat oppakt? Hoe je dat ging? Nee, dat komt later, hè. In het begin dan moet het Engels verzeld. Dat is dan is dat niet in sprake, maar later dan komt dat toch wel dichterbij. Dat is een beetje in 2005 begonnen, met, toen het beeld 500 jaar bestond. En alweer eerst bij Simmer 2000 van mij al. Toen hebben we met de Fietwamers een beeldsnummer 1. En toen in 2005 heb ik dat nummer het beeld geschreven voor het beeld 500 eigenlijk. En daar is het toen een beetje mee begonnen. Ik denk, nou, dat is ook wel heel erg leuk. En ja, dan begin je wat versies te schrijven. En die binnen beelds, en dat waren echt wat meer persoonlijke dingen, werd dat overgegaan. En dat waren niet echt nummers die voor de Fietwamers zo geschikt waren. En dan begin je een beetje van, nou, ik kan er zelf ook wel wat mee doen. En daar heb al vrij lang ten aanhikt om daar met op het problem te komen. Maar uiteindelijk heeft dat resulteert in dat eerste album van de Zielenroersels. Ja, prachtig album ik trouwens. Ja. Even naar jezelf en persoonlijk, want best u thuis ik opgegroeid met het Beelds? Ja, dat wel. Heid Ja. Mem, wat is Heid Mem in het Beelds? Ja, die ben bij de Beels. Ja. Ja. Maar hoe neemt Heid Mem? Is het gewoon Heid Mem? Hoyt en mem. Hoyt. Ja, Hoyt, ja. Ja. Ja, Maar Ja, de thuis laat ik gewoon ooiklank. Beelds praten. ja wij praten Beels thuis. Ja. En ja, in die tijd dan kost ik het niet aan. Dus ik kon amper Fries verstaan toen ik ja. in Loet op school kwam. En Toen moest ik gewoon- Fries leren, weet je wel. En gewoon Nederlands, ABN? Nou, ook niet Ook wel. niet, Nee, Ja, nee. mooi toch? Ja. Nee, nou is dat veel meer, maar toen waren het dan best nog wel dat in de jaren in de 60, 70, zo dan haast dan nog wel dat wat het vrij gesloten maar dat is in die eigen omgeving meer op aanwezig was. In je En, eigen bubbel, hè? nemen Ja, ze jouw dat eigen ze- bubbel, ja. Ja, De en Beeldse nou, bubbel, had ik wel wat. Ja, dat is ook zo. Maar ik zie hoe mijn dochter nou bijvoorbeeld daarmee omgaat, is zo die, dat gaat heel anders. Dat is, Is dat echt de internetgeneratie, dus ja, zeker. heel oors op Ja, ja. oriënteert ik in dat opzicht? Als die Nederlands praat, daar hoort geen accent of zoiets. In hun Beels wel. Dat Ja, wat praat het Beeld dat wordt er in niet band, beter. of ja, zie je, maar mijn vrouw is Fries en ik Beels. En dan, toen hebben we als dan een kind tweetalig op, dan moet elk zijn eigen taal praten blijven. En dat mag moest je dat ook wel horen, hè? Dan moest je inhalen, strikt. En dat hebben wij gedaan. En, maar mijn dochter kwam met een Rotterdamse accent van opvang. Rotje knor. Ja. Ja, oh, geweldig. Ja. Dus die praten nou eigenlijk altijd Nederlands. En, maar dat zie je zo met meer kinders, hè, dat ze dan op oude leeftijd toch, dat beeld dan wel weer wat rondkomt. Of Fries, dat in krijg wat ze... Ik heb het vaak dat ze wat er het volgende veromkeren om het, zeg maar, te zeggen, soms ook heel fysiek, dat ze eerst verhuizen naar de Rhône staat, Ja, daar studeren, en dan is Amsterdam of Rotterdam is alles. ja, En op een gegeven moment 30, 34, 40. Nou, het is toch wel leuk, hè? dan komen de roots naar boven. Ja. Hè, en dan Maar waar is even ja, weer en waarom? waarom zie je, ja, Ja. ja. En dat hield misschien ook voor zo'n taal. Hè? Dat Vind is je ook Beeldse zo. taal of best u, als ze uit Beelds beginnen, best u zo'n man, hey jongens, dit is een taal of net? Nou, dat Of weet ik maakt niet. hij er net zo vol uit? Ja, dat weet ik niet. Wat het, ja, ik denk wel dat het dicht in een taal aan zit. Het is, ik zie wat er allemaal in het beeld is. En dat een heel woordenboek en het is de hele grammatica en alle spelling. Dat is allemaal wel heel goed uitwerkt. Ja, maar dat doe ik die veel, want list u die tekst nice op, Ja. op basis van, nou ja, een Beeldse spelling of zo wat in, een stavering. Ja, zeker. Alleen het Ververa en Sietse Buwalda, die laat ik altijd, de beeldtaal hebben die. En die laat ik de teksten dan nalezen. En die herduizen ook corrigeert. Alleen, ja, het is vaak, meestal ben je er te laat mee, want dan je gaat alles schrijven en zo. En dan uiteindelijk is dat klaar en dan gaat die tekst naar hun toe. Ja. Maar dan En hoort dan je wel zit een soort altijd- officieel beeld dus. Ja, dat probeer ik wel. Maar er staan al die dingen in, hier kwamen ook weer dingen in voor, dat dan is het, in de woordkeuze is bijvoorbeeld, ja, dat is niet fout, alleen het is niet echt gebruikelijk om dat in beeld te gebruiken. Ja, en dan moet je kiezen wat je doet. En bij een aantal heb ik het niet aanpast, omdat het
in de spreektaal wordt het wel gebruikt, maar dan is het niet officieel bij ons. Ja, dus daar heb ik ook een verklaring in zetten dat dan Mooi nog. dat niet aan hun leidt, maar dat ik daar zelf toe besloten heb om dat zo staan te laten. Ja, maar is er een beeld wordt voor Geef? Want wij zijn dan maar Geef Friesk wijzen. Maar. Nee, goed beeld, ik geef beeld. Ja, goed beeld. Goed beeld, denk ik, ja. Als maar goed beeld praat. Ja. Ja, mooi toch? En ik ben er zelf ook slecht in hoor. Ik laat me ook al verleiden. Ik heb zelf in Drachten werkt en dan zit tussen Friesen daar. En dan als dan Aan de woordske kant, hè? ja, aan de woordskant en als dan even die Beelse Bodenbrugs, nou, dan heeft hij elke keer commentaar. Dus dan die filteren er dan al gauw wat uit. Ja, mooi toch? En ik ben ook heel snel alleen in Nederlands begin, daar ga ik vaak ook al over. En ik merk aan mezelf dat er wel een hoop Beelse woorden, dat je die vergeten te gebruiken eigenlijk. En dat je op les soms ook niet goed weet of het woord nou Beels is of dat het uit het Fries komt. Dat vind ik soms ook wel twijfel over. Dus ik laat het altijd wel even checken, ja. Van het beeld, moet ik ook toch met even naar de Feedwarmers. Ja. Hoe bist ooit in die band te lonen kwam? Ja, dat is, het begon, ik ben eerst in Storing, ik weet niet of die nog kist, ja. maar met Jan Braaksma en Piet Braaksma en Hoij en Sjouke en Pier Koopmans er ook bij zitten. En daar is wat met begonnen. Hier op het podium sprong met mijn mondharmonica en een keer met speelt in de shows in Sint-Anne. En dan raak je daarbij. En daar hebben we een aantal jaren met speeld. En toen gingen we op een gegeven moment zouden we naar Tsjechië op vakantie. Met Klaas Klok, de kroegenbaas van Oude Ziel. En die wou wel wat mensen met hen zien campen. Dan waren wat reizen wat goedkoper en dan konden we even met. Dan gingen we daar wintersporten en dan konden we daar in de kroegjes aan, mooi wat spelen. Ja, je meer voor de good keep heat en voor het spelen. Ja, al ik al. Ja. En dat vond ik ook heel gezellig natuurlijk. En, maar toen en dan kon je in die kroegjes aan mooi spelen. Maar zo, ja, dan mochten we al repertoire hebben. En toen waren Dirk Gong met en Piet Braaksma en ik en Hoij. En, dus, ja, we zeiden, nou, dan moeten we bijna komen en allemaal materialen. Dus we hebben in 2 maanden tijd 40 nummers ingestudeerd. En waaronder van een hoop nummers van de Pokes en de Beat Farmers en Johnny Cash en 40 nummers in een avond oefenen en kraat meer erbij. En dat was al heel gezellig. En er waren Pokes nummers, dus er moest een accordeon erbij komen. Nou ja, vaak op tempo en pokes. Dat dat doen we snel. Het mij vrij pittig om de pokes te spelen trouwens. Ja, dat waren ook zo. En maar ik moest ook naar accordeon, want dan moest ik dat maar spelen, want ik had wat piano-ervaring, dus dan moest ik die accordeon maar spelen. Dus die vriendin van Hoij, die had een oude accordeon staan, dus die heb ik daar met aan het oefenen en doen. En het was een geweldige tijd. En toen ben we er met naar Tsjechië geweest en hebben we gespeeld. Dat was vlak na de revolutie. En dan 2 maanden daarna. En toen hebben we daar, dat was geweldig, jongen. Ja. Die hebben we slapen bij mensen, die jongen had ons daar ook rondleiden. Die zat bij op Jansky Forum, dat is zo'n socialistische tegenpartij eigenlijk, die daar en die had ons de hele rondleiding gegeven. En, want waar vrees je daarvoor dan? Hoe ben je daar te lonen komen? Nou ja, via Klaas ben we daar eigenlijk, die daar contacten? Die had daar contacten met me, werd hij dan logeerde. En nou ja, daar ben we heen geweest en daar waren helemaal geen sneden. We hebben nog nooit op skiën staan. Dus we hadden de hele vakantie in de kroeg zitten, even zelf. En we staan spelen. Nou, dat was gewoon werelds. We konden een aantal spelen, maar het was heel erg geweldig. Maar ik heb wel een leuke sfeer, want ze zitten natuurlijk nog wel in het systeem van het communisme. Ja, zeker. Maar aan de andere kant, ik voortgooit, maar ik bedoel, de nieuwe wende, hè, wie het dan op zijn Duits. Ja. Dus maar. Nou, je ziet het leuke, ze spelen alle jaren muziek. Hing er een beetje bevrijdingssfeer of net? Nou, het was nog heel erg benauwd, voorzichtig. Maar ze speelden wel alle jaren speelden ze instrumenten en van die strijdliederen meestal in de kroeg. En maar het waren alle jaren wat angstig van wie staat er. Ja. En daar hadden wij natuurlijk geen zoeken van. Dus we kwamen daar met die nummers van de Pokes en Johnny Cash en weet ik wat. En bier drinken. En bier drinken. En het kostte er niks. Nee. Ik bedoel, we hebben zat die hele kroeg die zat op onze rekening te zoeken. En dan gingen avondsvatten moesten we tientje de man betalen. Ja. Dan gaan we eten en dronken. En dat waren echt niet normaal. Nee. En die vonden die muziek natuurlijk fantastisch. En dat waren bevrijdend wat dat dan gaat. En prachtig, hele leuke tijd had. En wanneer hij mij de Feedwarmers de slag net beeld maken?
Nou, ja, dat zou ik krijgen in 2005 toen met Beeld 500. Toen, Ja, dat werd echt toen ben we concrete echt, onderleiding, zeg maar. Ja, toen ben we echt overgegaan eigenlijk op Beels. Wat er toen bij kwam daarna, dat hebben we eigenlijk allemaal in Beels geschreven. Ja. Gaan we de nummer van hem draaien. Op Spotify een van de populairsten van hem trouwens. Sloegen Jaap. Sloeg Jaap, Ja. oh ja. Ja. Is daar nog een verhaal over te vertellen? Sloeg Jaap, nou, ja, Dirk had het nummer geschreven. En dat waren, Is dit Sloegen Jaap, hè, of niet? ja, die bestaat. Ja, Waarom is het ja. gek? Die zat, nee, niet op gek, maar er wel een die het, nou, die het, Authentiek nemen we dat zien we. ja, die grapen banklooi voor de Canal Plus. Heb je letterlijk Sloegen Jaap. Dus, ja, het was echt een Sloeg Jaap, begreep ik. Ik ken hem verder niet om, maar nou, daar gaat het over. Gisteren kwam ik dus hier in de bij. Pieter Zoil is wel hartstikke gek. Ja, morgen gaat het aan, ze smoren er maar in. Je billige je door, nee, ik heb er geen cent meer in. Zie je nou slugen, ja, dit doet het nooit een slag. Krijgt de mooiste centen, genoeg voor elke dag. Het kan al plus op het kassie en slaapt of is altijd uit. Oh ja, het is raar verdeeld, wat ben ik een domme klooikleut. Maar wat dan, maar wat dan? Er moet bal op de plan. Brood en geld in de bus, ja daar dromen wie van, ja daar dromen wie van. Ken ik ook, ja ik heb het in de kop. Ik blijf op mijn leggen en hou mijn handje op. Maar of is lang op bed, nee dan doet mijn billig zeer. Ik ken beter voor de voldoening, des te meer. En al wat ik dus heb, daar heb ik voor werken moeten. Ons huid zei vroeger al, niet stinnen, maar vrotten. Slugen op zijn stijl, nee past echt niet bij mij. Hij zit vastplakt op een bank, maar ik voel me vrij. Maar wat dan, maar wat dan? Er moet bal op de plank. Brood en geld in de bus, en daar dromen we van, ja daar dromen we van. Kijk dan, er is genoeg op het plan. Genoeg geld in de bus, en wie droomt er niet van? Ja, wie droomt er niet van? Feedwarmers, Sloegen Jaap. We draaien net om dat Jan de Vries, Joert, mijn gast is in 1 op 1. Onleiding nogmaals is het album Keel. Maar al die nummers van J.J. Keel erop. Daar gaan we eigenlijk weer een nummer van draaien. Want ja, je komt Noordwien eigenlijk een beetje naar voren. Want ik kreeg ooit een mail van de erven van J.J. Keel. Van waar je die man die in dat filmpje een nummer van J.J. Keel speelde. En toen had ik ze teruggestuurd naar die. Maar dat vond ik wel een wonderlijk verhaal dat eigenlijk de erven van J.J. Keel die ontdekte haar. Ja, dat was wel heel bijzonder, ja. Ja, want ik weet niet goed dat je beeldest. En dat de erven van J.J. Keel hadden contact met haar. En toen scoorde het mij. Ik denk, bliksem, dat is niet best. Dan heb ik het onder Ook met de nog rechter. advocaat naar rechtszaken. Ja. Ik denk, nou even het onder, weet je wel. Ja. Maar Oh, nee, op dat die pakt manier. anders. Ja. Oh, Dat ja, lijkt me ik zie goed, hoe ja. naïef ik ben. Want ik dacht, wat leuk. Ja. Ja, maar de Ja, historie dat waard ook, ja. grappig, dat wist ik dit niet. Ja. Ja, nou snap ik het ook wel. Ja, nou ja, zo, dat waren mijn eerste gedachten die door mijn hoofd scoorden. Maar Had ik net een tel om toch. Oh, Nee. wat leuk man. Ja. Is te gek. Ja. Ja, wat leuk.
Hoe is Ja, dat heel leuk ingaan? Want- contact. want- Ja, met die Mike Keppers, dat was die manager. Die is die Ik, manager die namens ja. de erven mailde volgens Juist, mij. ja. Wat zei die in het eerste contact? Van, Ja, zij vroegen inderdaad of ze dat nummer gebruiken mochten om dat op een heel Facebookpagina te posten. Dus dat was wel heel bijzonder. En toen hij stond volgens mij uit een reeks van nummers ja, ik heb knipt, eruit monteerd, ja. En dat de hij rest daarheen had ik gaan. toen exstuurd. Maar even voor die, ik bedoel, daar krijg je toch piekersvel van? Ja, dat waren heel bijzonder, ja. Geweldig. Ja. En dat hij erop kwam en later had er nog een nummer op staan. Dan heb ik dan via Lizzie heette zij. Die werd samen met hem. Daar heb ik nog contact met had. En later nog een keer met mailt. En ook dat over de cd, dat ik er met bezig kon. En dat, nou ja, dat was prima. Ik de rechten maar regelde. Nou, dat is gebeurd dus. Ja, daar komen we aan nog wel even hoe de administratie van En, deze plaat. Maar dus, had ik nog direct contact gehad met de familielijn? Of wie het alleen maar nee, management dat aan? niet. Ja, alleen met management, ja. Nou, dat vond ik al bijzonder genoeg, ja. Ja, want zijn zus is volgens mij inmiddels ook al overleden, dacht ik. Vorig jaar of 2 geleden. Dus ik weet niet hoeveel erven er binnen, hoeveel familieleden familie hij net had. kent in Nee, dat dat heb ik ook opzicht. niet. Nee. Nee. Had je daar nog reacties op, want dat stiert dus op die site van J.J. Kale. Ja, er zijn wel mensen op gereageerd. En die Mike Keppers die waarschuwde me wel, hoor. Hij zei, verwacht niet alle positieve reacties. Want er zijn natuurlijk heel veel diehard fans en die vinden dat helemaal niks. Dat klinkt het niet op. Nee, opblijven. Ja, opblijven, ja. Dus dat soort reacties krijg je natuurlijk ook. Maar, Die had ik gewoon. nou, niet veel. Dus wel 1 of 2 die wat minder positief waren. Maar Maar die vond ik echt van, welke taal dan? Ik had nou het beeld, het Fries is of het Nederlands. J.J. Kale, J.J. Kale te blijven. ja, dat De denk puristen, ik. zeg Dat die maar. puristen, denk ik, die dat... ja, en anderen vinden dat juist weer heel leuk. Dat je er iets van maken wat er niet precies op ligt. Want ja, anders heeft het niet zoveel zin, vind ik. Maar ja. Nou ja, we nemen het al even, de administratie, maar we toch even nog aan. Want het is intussen een heel verhaal voor Dijburg, denk ik in ieder geval. Maar dan had je een idee, dan had je contact met zijn management. Die zei, regelen de jochten maar even goed. Ja, Wat kwam daar achterbij voor de regelerij? Want dat is... nou ja, als je of net? je moest via de Buurman Stemmen moest een licentie aanvragen. Daar wordt het geregeld wie de betaling. En die regelen die betalingen. Maar Maar dan had je moest net je de toch- daadwerkelijke toestemming. Zeg. Nee, dan moest dus zelf de toestemming regelen. Of bij de muzikant zelf, of bij de platenmaatschappij. Dan krijg werd dat in zijn geval bij de platenmaatschappij ondergebracht. En ja, ik had 14 nummers heb ik geselecteerd en daar heb ik verder niet naar gekeken. Natuurlijk werd dat bij uitgebracht is en toen dat uitzoeken. En toen heb bij allerlei verschillende maatschappijen had hij dat uitgebracht. Dan kost ik net zeggen van, nou, ik ga in een contactpersoon, Nee. in een platenmaatschappij Nee. en ik ben in een klap kleer dus. Nee. En dan kist via de Buurmensite kist heel veel dingen, via de titelcatalogus, kist achter heel veel dingen komen werd het uitgebracht is, maar niet bij alles. Sommige dingen, ja, die stonden daar ook niet tussen. En dan moest op zoek, en dan, ja, googlen en een partij aanschrijven en dan bleek dat zo'n platenmaatschappij overgenomen is door een andere en soms alweer een andere. En ja, het bestaat helemaal niet meer en nou, dan ben je aan het zoeken. En dat het gewoon verschrikkelijk veel tijd. Of mensen die gewoon helemaal niet reageren. Of ja, dan denk ik, wat moet ik nou? En hoe probeer je door hun te helpen? Want er zit een soort rare paradox in. Dus er wordt een aantal nummers coveren. Ja, Daar was toestemming voor haar. Toen was ze pas opnemen, denk ik. Als toestemming haast. Maar die mensen willen eerst jaren wat het wordt om toestemming te krijgen. ja, maar ik had ze al opgenomen. Ja, Dus, maar dat wel. ja, maar ja, ze wil ook een mp3 hebben. Hè, met van demo of zoiets wat het dan worden gaat. Maar daar maak je dus een En- goknaam. Toch alles op In te wezen nemen. al, ja. En want ik groot deel ga ik al opgenomen. En ja, dan moest een formulier invullen met allemaal vragen en dingen. En er moest een vertaling van het nummer, dus de Beelse vertaling ook, maar het Beels moest ook weer terugvertalen in het Engels. Dus je moest weer een vertaling maken van dat Beels, hoe het dan eigenlijk in het Engels weer is. Hè, snap je? Ja. Dus, dat moeten ze er ook bij hebben. Dus, wat, ja. Het is wel heel ingewikkeld. Ja, en dan had je dat sommige nummers zelfs bij meerdere platenmaatschappijen, er zit 25 bij die en 75 bij die. Nou, dan moet beide dus toestemming van hebben. En één wil niet eerder toestemming geven dan de andere regelt het. En, Maar had u uiteindelijk op alles toestemming gekregen? Of ben er ook weer noemers afvallen waarvan zij zijn, nou dat willen we net? nou, ik had één, na middernacht, daar moest ik nog 25% moest ik nog akkoord hebben.
En toen belde ik met de buurman. Nou, die man zei, hij is er zoveel werk, jongen, gewoon uitbrengen, dat ding klaar. En dus ik had zo, nou, printen maar met die handel, dat had ik wel gegeven. En toen had ik daar nog een mailtje in gestuurd. Nou ja, ik hoor niks meer van hem, dus ik begaande bij deze van u dat het akkoord is. En toen kreeg ik dus al antwoord van, nee, het was niet akkoord. En het ging weer op naar Amerika en we moesten, het was dan niet allowed om de boel uit te brengen. En, Hold your horses is shit, het dan, hè? ik denk, nou, ja. Ik denk, nou heb ik al een probleem als ze dat afkeuren. Want dan kun je dat album niet uitbrengen. Dus, Nou ja, het ultieme nachtmerrie is nog erger dat het album kleergast. Dan had er 400 voor op zolder te lezen en dat er een mailtje komt van geen toestemming op 24% van je noemer. ja, nou ja, Dan had echt een probleem. Dat had ik dan ook gehad, want het album maar al drukt. Ja. Dus en toen heeft het, maar uiteindelijk is dat goed komen, gelukkig. Ja, maar het heeft me een jaar gekost om dat allemaal te regelen. Dus, Hoe groot wie de opluchting? ja, wel groot. Dus, Ja, maar toen had er intussen mijn live optreden. En had ik publicitair, bijvoorbeeld Noorderwind, dat is de publiciteit, radio, televisie, filmpjes op YouTube. Ja. Dus ik kan me voorstellen, dus neemt een bepaalde oorslagtitel even richting J.J. Cale. En daar was dan ook wat van meidje. ja, dat is ook zo. Daar richt je dan op. En dat er dan een streep door de rekening komt en dat album er net is. Ja, na al dat werk wat je ervoor deed hebben, Dat bedoel dat ik, zou ja. wel heel erg jammer wezen. Ja. Dan wordt zelfs Jan de Vries misschien wel even lulk. Dan worden dan ja, dat Is wordt het wel ook pissig. al makkelijk lulk? Nee, volgens mij net hoor. Nee, ik was niet gauw lelijk, maar, Maar op een gegeven moment bij deze dingen ook, ja, dan denk ik, reageer nou even. Stuur dan een mailtje even met de status van hoe het ervoor staat of zo, maar helemaal niks, weet je wel. Dan moest ze zelf erachteraan mailen en dan, ja, dus dat is wel een toestand geweest. Maar het is lukt. En daar gaan we nooit wat van draaien. Gelukkig is het slag inderdaad. Maar een van de mooiste nummers van J.J. Cale, maar heel mooi vertolkt door Jan de Vries, Magnolia. De zwaluwtjes zingen een zwoele zomerbries. Doet me denken aan mijn mooisje die ik achterliet in stiers. Achterliet in stiers. Magnolia, mijn liefste, thou driefst me aan de rand. Ken ik weer naar die toe? Dat is het beste dat ik had. Het beste dat ik had. Thou fluisterst zachtjes op een wien, hoort ze met mijn oor. Ik kom weer naar die toe, hast me wel hoort, hast me wel hoort. Magnolia, mijn liefste, thou driefst me aan de rand. Ken ik weer naar die toe? Dat is het beste dat ik had. Het beste dat ik had. Dat is het beste dat ik had. Het beste dat ik had.
Beste dat ik had. Jou bist het beste dat ik had. Hoe laat gaat de bus naar Stiens? De zwaluwtjes zingen, een zwoele zomerbries, doe mij drinken aan mijn meisje. Denken aan mijn meisje, sorry Jan, die ik achterliet in Stienjes. Ja. Begint door teksten en hoe komt het op Stienjes en zo'n verhaal? Is dat dan ja, zo'n tekst van J.J. Cale, Magnolia trouwens, dat is het origineel. Ja, dat is... Daar gist dus even doorheen en nijtinken en ziekje. Misschien hij dat hij leeft in New Orleans, zingt hij. Dus ik moest daar iets hier in de buurt. Ja, dat mag Stien is wat enige wat erin. Dus, ja, dat was jammer, maar... Ja, is het soms zo simpel? Eigenlijk gewoon, ja, ziekje dus. Nou, ja, ik vind, er moest het naar die eigen omgeving halen. En daar moet het met kloppen. En daarom... hij zingt ook die... hoe heet het, die birds nou? Die willow birds of zoiets. Ja, die ben hier niet. Dus daar heb ik zwaluwtjes van gemaakt. Ja. Want anders klopt dat niet natuurlijk. Dus, ja, mooi dan. Even hoe de orenmuzikant, de naam binnen al een peken van. Mij waar is deze plaat eigenlijk opname? Want natuurlijk het idee komt bij wij, maar op een gegeven moment is het de studio en opnamesproces in, zeg maar. Nou, het meeste heb ik zelf deed. Ik heb er heel lang met ompankoekt hoe ik dat nou. Ik denk, ja, dan heb ik geprobeerd om een band op te richten. En maar ja, welke volgorde ga je dat doen, weet je wel? En ik wou het zelf in de hand houden. En het zijn allemaal covers. Dus alles was dan recht. En daar hebben we het over gehad. Dat gaat alle naar J.J. Cale. Daar krijg je zelf helemaal niks van. Alleen dus via de scène, als je zelf metspeelst, uitvoerende, dan krijg je er nog wat voor betaald. Dus ik denk, wil ik er nog iets aan overhouden, dan moet ik zoveel mogelijk zelf gewoon inspelen. En dat lijkt me ook het leukste, om er gewoon mijn eigen projecten van te maken. Ja. Nou, je wilt toch wel wat erbij hadden, dus ik heb ook een tijdje met Daal van der Werf hebben een paar keer wat geoefend en hebben ook een paar optredens gedaan. En dat was hartstikke leuk. We zijn hier een keer bij in de studio geweest ook nog. En, maar ik denk, ja, toen is dat ook weer wat doorvallen. Er is een hele eind bijna aan de weg. Dus oefenen, maar dan moest een uur rijden. Dus echt praktisch was dat ook niet. En, maar ik heb daar natuurlijk wel vroegen om die speelt op Comedy Breeze, noemen mij de Vries. Daar speelt hij prachtig solo partij op. En het laatste is verliefd. Daar doet hij een Wurlitzer partij. Dat hij daarbij in speelt. En ik had heel veel nummers met drums instuderen. Had ik zelf met MIDI een tijdelijke drumtrack gemaakt om het makkelijker inspelen te kunnen. Ja, want met een kliktrack dat speelt vaak niet zo fijn in. Ja, vind je dat zelf net zo noffelijk? Nee, vind ik zelf niet zo noffelijk. Dus toen ik denk dat ik moet dat als het dan weghaalt, dan zweeft het toch vaak krek wat. Weet je wel, dan klopt niet heel. Dus ik denk ik maak een realistische drumpartij in de computer en dan speel ik het makkelijk in. Alleen ja, dat klonk toch in sommige gevallen vond ik dat eigenlijk wel prima. Dat klonk hartstikke leuk. Ja. En maar toen bij een aantal nummers moet ik zeggen, daar waren dat toch wat echt nummers. En toen heb ik Ruben Bus vroegen en die had een aantal nummers inspeeld. En die had ook nog bij na middernacht had hij een paar prachtige partijen op Reversed Rhodes gespeeld. Fender Rhodes, waar een soort reversed effect op zit. Heel leuk. En een Omnichord had hij erbij gespeeld. En nog wat dingen op piano. En ja, dat was wel een bijzonder leuke nummer worden, vind ik. Maar voor de rest heeft die plaat ook helemaal zelf produceerd dus? Ja, voor de rest had ik alles heen. En alleen mix hebben bij de Hitfabriek in Giekerk. En want mixen, dat is al echt een vak apart. Hè. Ik kies zelf een studiootje en ik kies zelf goede opnames maken.
Maar echt het uitmixen, dat mooi aan professionals overlaten. Ja, ik, dat is een plaat helemaal vernielen door de verkeerde mix erop te zetten. En wezen wel, ja. Daar moet je Wat zo wel zonde wat wezen. over hebben. Ja. Eerst dan toch naar zijn studio taf, zijn eindmix, die bepaalde sound, begint te leven met J.J. Cale. Pakt er dan een plaat bij van Cale, is even samen het klinken of net? Nee, we hebben wel. Ik probeer hier nou wel een link te leggen door ook wat hij ook deed, drumcomputer te gebruiken, dus, en dat soort dingen heb ik er wel in deed. En we proberen wel wat een sfeer te creëren die een beetje ook wel dat laidback wat het en zo, dat heb ik wel probeerd. Ja, maar het is een hele Maar- droege sound. Ja, de Toch? vrij droog. En, Het dus, galmt je net de kamer in. Nee. Maar J.J. Cale, vond ik prachtig, hè? Heel mooi keel horen. ja. Heel direct misschien wel. En daar hou ik op zich ook wel van. Maar nee, we hebben gewoon uitmixed wat die nummers volgens mij daar nodig hadden. En niet zozeer om nou precies dat als deze keel klinkt. Na middernacht komt de smerige was buiten deur. Na middernacht bulten drank en gezeur. Maar we willen actie moest dus horen. Wij willen liefst ook nog wat scoren. Wij vinden uit waar het allegaar om draait. Na middernacht komt de smerige was buiten deur. Na middernacht zingen wij holla die jee. Na middernacht dan ligt alles boys en vrij. Maar er is praat en achterdocht. Wij geven ons bloot niet om een nocht. Wij vinden uit waar het allegaar om draait. Na middernacht komt de smerige was buiten deur. Maar er is praat en achterdocht. Wij geven ons bloot niet om een nocht. Wij vinden uit waar het allegaar om draait. Na middernacht komt de smerige was buiten deur. Na middernacht komt de smerige was buiten deur. Ja, inderdaad. Ik zeg, ja, de grote hit. Kijk, het gaat wel nemen van J.J. Cale. After Midnight, maar wel in een hele hoge vorm nou, na middernacht. Je had echt heel bewust, ik zei van, ik je net helemaal, dat had sowieso net in je, maar je verliest het origineel misschien wel het meeste nog, hè? Ja, denk ik wel. Dat is wel het meest afwijkt van Is het dat dan origineel. toeval of is dat gewoon echt een keuze? Nee, dat is meer toeval geweest als... dan kun je heel al lang met- pingelend, al watchend. Ja, ik had zelf een gitaar, denk je, daarbij bedacht, hoe ik het speelde. En toen heb ik het opgenomen en er ontbrak telkens nog wat bij. En ik ben met de accordeon aan de gang geweest en waar ook niet helemaal in, met orgel en dingen. En En toen pakte ze de mandoline. ja, toen heb ik mandoline en dat waren, met de solo pakte dat hartstikke mooi uit. Die ging een prachtige sfeer. Maar er moest nog wat omheen. En toen had Ruben uiteindelijk weer met aan de gang gaan. En die had nog leuke met piano en omnichord. En
En Reverse Strokes had hij daar heel leuke partijen bij deed. En nou, daar ben ik wel heel tevreden over. Kan ik me voorstellen. Ja. Ja, ik doe het net, nee. Nee. Letterlijk net. Goed, de administratie is geloof ik... Ja, dat is klaar. Tim, wat? Ja, Ja, en dan ben ik gewoon muzikant, hè? ja. Komt er ook bij. Hij is uit. En dan moet er een feestje komen. De best mij dwaande, maar ja, in verband met corona. Ja, dat is wat lastig. Ik kan niet echt goed een datum prikken. Maar nou, is het en een dat toerke dwaan? Of een... want ik lees dat het een dubbele presentatie dwaan wordt. Nou, ik heb twee datums heb ik op het oog. En dat hangt er dus een beetje vanaf hoeveel mensen dat er dan op dat moment bij maanden. En als dat met 30 man binnen, dus ik denk, ja, dan kan ik het misschien over 2 keer verdelen. Ja. En niet dat meer, dan kan het misschien in 1 keer. Dus dat hangt er ook een beetje vanaf hoeveel animo er dan voor is. Ja. Dus ja, dat is eigenlijk wat onzeker. Dat is vervelend momenteel. Stippel op die site, hè? Ja, maar je moet de site maar wat in de gaten houden, jandevries.org. En daar komt het wel op dan, wat er of op Facebook. Stel je voor dat alles wat je hebt gaat, zoest er nog een soort promotourke dwaan willen? Of? Ja, misschien wel. Dan probeer ik wel. Ik ben met Ruben samen ook aan het oefenen. Dat we met z'n tweeën die nummers, Ruben op bas en ik op gitaar. En dan kunnen we de nummers live ook brengen. En daar ben we wel met aan het repeteren nu doen. En ik hoop dat we daar een toertje met maken kunnen. Ja, dat zou wel leuk wezen. En dan? Is dit die JJK-verhaal en dan listentrack bij? Of? Ja, dat is wel... Dus ik ben niet een... van kom? Nee. Ik ben niet een enorme... per se een enorme JJK-fan of zoiets. Dat ik zeg van dat is mijn ding helemaal en daar ga ik nog meer... Nee, dat niet. Ik vond het een heel leuk project om te doen. En daarom heb ik het ook onder de naam Kale uitgebracht en niet echt onder mijn eigen naam. Omdat het ook... het ben niet mijn eigen nummers. En dus ik zie het echt als een los project. En mogelijk eenmalig? Of? Ja, dit is wel eenmalig. En ik blijf die nummers wel spelen, denk ik, gewoon live. Maar ik denk, er komt niet een deel 2 van Kale. Nee, maar ik denk bijvoorbeeld een T-Bone Burnett in nou, dat denk ik niet. Nee, dat denk ik niet. Ik zal vast wel eens een cover van een of andere erbij opzetten, maar niet meer een hele album, eerst denk ik. Kleers, ja, daar ben je even klaar mee. Want best in zo'n project, wat dan ook JJK Geert, best er nog de waarde met eigen nummers? Best er nog een schreeuwen? Of slokt zo'n project die sabot op? Dan denk je, nou jongens, ik ga er ook even geen ruimte voor. Nee, nou de laatste tijd, ja, ik heb wel wat eigen nummers binnen wel bij komen. Die heb ik ook als losse nummer wel op internet staan. Maar niet, ik heb niet een heel album of zoiets nog. Ik ga het niet zo mal op het met schrijven. Ik heb ook met die zaken begonnen en dit project inderdaad had een hoop tijd om. En ben er met een voedselbos bezig en ja, ze hebben allerhande activiteiten en dat slaakt alles neemt zijn tijd. En ik merk gewoon dat het momenteel niet zo wil wat dat dan gaat. Droog nog, ja. Maar dat komt misschien wel weer. Komt vanzelf, dus muzikant toch? Ja. Ik merk wel dat het bij vlagen gaat. Hè? Dus dan komt de inspiratie wel weer boven en dan ik heb wel genoeg melodieën dat ik zeg van nou, daar kan wel weer wat van komen. Ja, maar dat creëren van noemen ze en het schreeuwen ervan. Wanneer je dat begon? Weer enkel vanaf het begin, dat is in de feed maar misschien. Ja, dat wel. Toch wel. Toen wist ik ook al schreeuwen. Ik was eigenlijk al, toen ik met orgelles begon vroeger al, dan moest ik met de koptelefoon van hem oefenen. En dan zat ik wakker naar het papier te kijken, maar dan waren ik mijn eigen dingen vaak aan het uitvinden. Toen al? Begon toen al, ja. De melodietjes en de... Ja. Oké. Ja. Maar dat kwam misschien ook wel omdat ik niet zo goed noten lezen kon. En dat niet zo wou, omdat muziek... Uit nood geboren. Uit nood geboren, ja. En dan... vond ik het leuk om mijn eigen melodietjes wat te bedenken. Nou ja, dan zit je op een gegeven moment toch in 2021 mei een mooie oeuvre. Tot eigen noemerskreun. En een hele mooie plaat vind ik persoonlijk. Wij noemen het van J.J. Kale, maar daar zit wel de Jan de Vries vingerafdruk op. Dus meestal, als je hem keepje, dan krijg je echt wel een Jan de Vries plaat, vind ik persoonlijk. Nog hier een nummer. Zij noemen mij de Vries. Ja, prachtig. Ja. Ja, they call me the breeze. Ja, they call me the breeze. Dat is, dit mag even uitlezen. Dit is gewoon vrij, zit het... nou, ik zou hem eerst niet doen. Ik zou hem eerst niet doen, maar... omdat die vertaling natuurlijk niet volgens het originele is. In de Call Me The Breeze. Nee, dit is heel creatief. Hè? Met poëtische vrijheid nemen ze dit. Ja. En ik weet ook niet wie dat te mij zei toen. Van, noem maar de Vries. Ik denk, ja, ik had hem zelf ook al bedacht. Maar
Ik denk dat ik moet hem toch maar doen. Dat is wel heel erg leuk. Dus, Ik vind het mooi om ermee af te sluiten. Jan, dank je wel. Succes met de presentatie, wanneer die is. Dames en heren, sjog even op de site van jandevries.org. Daar wordt het op gepubliceerd. En wij treffen elkaar vast weer in een studio of op een podium. Mij of zonder J.J. Kale, want in eigen noemers vind ik heel mooi. Dank je wel voor die komst, Jan. graag gedaan. En bedankt. Ze noemen mij de Vries en ik toer wat langs de dik. Ze noemen mij de Vries en ik toer wat langs de dik. Ging de zemel om me heen, dat maakt mij het leven riek. Die veranderings in het weer, die veranderings in mij. Die veranderings in het weer, die veranderings in mij. Met iedereen heeft wat te maken en iedereen maakt wat met mij. Het licht op groene meisje en mijn rutsie op een kier. Ik heb het licht op groene meisje en de toekomst in het versier. Misschien ga ik wel naar Parijs of Amsterdam, of misschien blijf ik ook wel hier.